Ik ging naar Volkert Wesseling. Die had er een prachtig mooi petje op. Zit helemaal in een Friese vlag. En die is er al helemaal klaar voor. Maar die maakt aan mij zijn slagwerkgroep. Ja, ljouwt nog in. Volkert, leuk dus. Best een welkom. Ja, ik vind het weer fantastisch. Ja, Hartstikke gezellig. Ik kreeg spontaan een mailtje van die van... ik ga wat nice, want ik ken die. En misschien de harkers ik wel van de theaterbus. Zo is het, ja. Dat rent nog steeds of net trouwens? Nou, de bus die heb ik even in zijn garage parkeerd. Daar hebben wij al rond het zomerseizoen hebben we daar fantastisch mooi rondtoer. Ja. En dat weer hartstikke mooi. Nou, dat komt februari komt dat wel weer. Dus de bus die kan even uitrusten. Ja. Dat moet ook op zijn tijd gebeuren natuurlijk. En ja, dan moet je wat nice verzinnen. Ja. Nou ja, dat is voor mij net regen, heb ik het idee. Nee. Ik heb zo volle die ideeën in mijn kop. Ja, maar dat is leuk. En nou, ik ben zo een beetje begonnen te denken. Ik denk van muziek, dat is leuk. Ik wil iets moois muziek doen. Nou, toevallig heb ik dan een broer, Jan Wesseling, die heel veel om muziek doet. Slagwerk namelijk. Oké. En nou, even met mijn broer praten. Ik zei, hey, wat kunnen we doen? Iets mooi slagwerk, iets mooi theater. Ja. Nou, en daar hebben we wat verder op beduurd. Nou, toen die een optreden zich voor. En toen hebben we de 2 orenmaten bij de drummers. Ja. En nou ben we dus mooi zien fjouweren, 3 slagwerkers. En nou ja, een clown, zeg maar. Een apart skutter. Ja, apart skutter, ja. Mooi. Ja. En, stel jongens even voor trouwens, dat want ons bedoelt dat ze anoniem. ja, dat is ik niks hoor. Ja. Wij hebben hier Jurian Kamstra. Yay! Hey! En wij hebben hier Matthijs Lausma. Yay! Hey! En natuurlijk Jan Wesseling. Yay! Hey! En Ga je met namen met je fjouweren? Hoe maakt dat zin? Nou, wij hebben een act. Ja. En die heeft de naam Slagwerkers Ja. VS versus Theaterman. Ah. En dat is Er is een soort battle dan met die man noemen. ja, dat is een beetje de bedoeling. En een soort van samensmelting met theater, entertainment en dus slagwerk. Oké. Heel apart. Ja. Misschien een onmogelijke combinatie, maar het is wel slagen. Ja. En de man die drumstok en die joekje in hun hand. Ja, dus er staat geen praatmicrofoon bij die jongens in Blue, anoniem joert, maar we maken gewoon een filmpje voor YouTube, dus we publiceren het al. Zullen we eerst even een nummer gedaan letten? Dat vind ik een heel goed plan. Ja, en gelukkig had ik Björn, de audiotechnicus, kreeg hem nog even zitten beeld, dus die had het ook nog mooi uitversterkt. Björn, helemaal dankjewel. Dat vind ik helemaal hartstikke gek, maar ik hier Volkert zijn. Maar is wel welkom, maar ik zei ik gewoon in je microfoon al je rammen wat, maar nu komt het echt nog heel mooi op radio. Ongeveer een minuut lang. Jongens, los maar die handel. Ja. Zeg maar even in de studio. Ze doen straks nog een kwart nummer hier. De heren die mij Volkert Wesseling joert op paard zullen. Want het brengt je me even hier omdat je maar straks nog maar een Ljout, het centrum ergens, om hem optreden. Ja, wij zijn in de buurt. Ja. Gelukkig. Van een jong, dan wordt er een winkel openen. Dat is een fantastisch project waar studenten van de Friese Poort stage erin kennen. Die de onderhandel- en detailsector doen. En in die winkels, daar kunnen ze dus stage erin, kunnen ze boel verkepen en zo kunnen ze dat leren. Ja. Per week verlien ben er 4 van zulke winkels openen in Drachten. Okay. Nou, daar hebben wij dus. Mochten wij mooi helpen om dat in te wijden, om het zo maar te zeggen. Ja. En van een jong dus... van 6 uur tot 9 uur zetten wij het centrum van Leeuwarden hoe de kop, zeg maar. Kijk. En vieren wij dat daar
Dus ik nog een winkel openen wordt. Ja. Maar even naar wat je moet wangen. Want dit is natuurlijk een radiosetting en we maken gewoon een filmpje. Maar doe eerst de battle on. Probeer even nu te lezen hoe dat werkt. Wat voor act wordt dat? Nou, het is theatraal, jongen. Is het natuurlijk heel moeilijk om oerslagwerkers heen te komen. Ja. En want die hele waai. Ja, en, heel zo. En als dat drijven van die man, hij is dit graag slaan willen. Nou, bij zo'n jongens, die ik mogen een slaan. spierband van hier te Tokio, dat is abnormaal. Ja. En het is fantastisch om te experimenteren. Hoe staat mooi cabaret en entertainment, hoe de meesten bereiken kist. Ja. Maar dat is de meesten echt bereikst, mooi muziek, mooi slagwerk. Maar beide dus. En dat is beide tegelijk in een act dus, waar wij winkels hier niet, waar wij flyers maar u delen bewijzen van feesten en partijen, een keer wij even de beuker in zetten, zeg maar. Ja. En dat werkt wel onsteekelijk. Dus dat is een beetje de opzet. Nou, dus geen busten, maar gewoon lekker rammen. Volkert Wesseling, wel via Facebook te vinden, neem ik hoor. Of hij met een eigen site? Ja, of Facebook natuurlijk. En via www.volkertwesseling.nl. Daar staan de projecten. En er staat deze act Slagwerkers versus VS. Heel moeilijk woord. Ja. Hoe bedenk je het? Theaterman. Dat staat erbij en daar kunnen mensen alles oorlezen. Ja. En jong in het centrum van Ljouwert maakt ze de complete winkelbuurt onveilig. Dus dan weet je maar even wat het bij komt. Jongens, alvast bedankt voor je komst. Je nog even een stuk doen. En Volkert, heel soort succes. Dank je wel. En je komt er maar wat eens deel. Nou, dat doen we. Hartstikke leuk. Hartstikke mooi. Nou, ik zet de microfoon waar je hebt hem. Daar ben ze. Nog één keer.